Welcome, this is Energy Vibration and Lezing for the Stier, Sun, Moon and Rising sign. This is the month of Juli and it is the eerste maand voor de tweede kwartaal van de jaar 2017. En de maand van juli is een zeer positieve maand, is voor jullie stermensen. Het is the energy vibration for the month of Juli. Het is best wel de ster, dus this is zeer positive. The energy of the ster is positive, omdat de ster energy heeft mee te maken met iedereen en het supports iedereen. Oké, de ster is the energy vibration van de winst en droom, manifestation komt uit. Het is ook de energy van faith, which je geloof, blijven geloof, omdat als je blijft geloven, dan zie je de positivity als je gewinste is ogen en je hebt je ogen aan iets en je gelooft daarin. Je gaat het best wel zien in deze maand. Oké, dit is zeer positief. Oké, we gaan dus even verder. Ik moet zeggen bedankt voor de steun voor iedereen. Deel deze video's. Het is zeer positief maand voor jullie. Bedankt voor iedereen die steunt mij. Luister naar je Sun, Moon en Rising sign. En niet vergeten om te luisteren naar de algemeen lezing, omdat dit is zeer belangrijk, omdat soms krijg je bepaalde informatie. De maand van juli is de maand van de star, is de lucht energy vibration, de zodiac energy. De zodiac energy wordt de energy vibration van water en vuur. Dus het is een maand van cleansing. Dus voor juli is een maand van genezen. En de maand van genezen, je werkt met vuur en water, dus je balanceert uit een bepaalde aspect, bepaalde situatie. Dat heb je gehinderd in je leven en je gaat even zien een positieve verandering. De maand van juli hebben de energy vibration van 4 weken. 4 weken. De derde week is je zeer positieve week. De derde week is de zeer positieve week, oké? De nummer voor jullie in deze maand is de nummer 13. Dus zoek even op wat is de energy vibration van de nummer 13. Nummer 13 is altijd positief denken en ook de materialistic aspect. 13 have the energy vibration van de nummer 3. Dus de intergalactican en de cosmic energies that comes in to help you is de ascendance master, omdat jullie zijn een aarde element, oké? Dus jullie, de energy vibration van jullie geneest de aarde. En dus je werkt met de masters en de goddesses of deze planeet. Oké? Dus we gaan even in de lezing. Dus we gaan even bekijken, want ik heb een format gedaan voor de rest van de sign. Maar ik zie iets komt in en ik ga het zo even met jullie doen. De eerste energy is transformatie. This is the number 13, okay? En je krijgt de number 13 voor de maanden energy. Transformatie komt in. En transformatie komt in door, je gaat even zoeken gratitude. Dat is om te zeggen bedankt altijd. En meen het. Niet zeggen bedankt als je het niet menen. Snap je? Als mensen laat je voorgaan, bedankt of niet. Je raam even open te dikken en zeggen bedankt, maar je kan gewoon zeggen ja, dankjewel. En gratitude is altijd dat je waardeert de mensen rond jou. Dat je waardeert de mensen rond jou, oké? En door dit, de burden, de 10 van staven dat je draagt, zal worden getransformeerd. Oké, omdat meestal we snappen niet dat we blokkeren onze eigen energie. Omdat wat we doen is dat als we uit een situatie of iets is gebeurd, we hebben nooit gezegd dankjewel. Oké, we hebben nooit laten zien dat we zijn blij met wat is gebeurd, weet je. We nemen het en we gaan gewoon even door. En we denken, oh, ja, ik ben blij dat dit ben ik vanaf. Maar je hebt nooit gezegd naar de universe, weet je, dankjewel. Je hoeft het niet luid om te zeggen, maar je kan het gewoon denken. En als je denkt, weet je, de energy vibration van je gedachten, draag het over naar de mens en draag het over naar whatever de situatie is. En dan, als je dat doet, dan ga je even zien dat je verlost jezelf
van de nadigheid dat is in je leven. Je verlost jezelf van de nadigheid dat is in je leven. En dit is zeer, zeer positief. Oké? Dus de 10 van staven wordt vervallen als je accepteert en laten even zien aan mensen dat je bent dankbaar voor whatever de situatie is en de hulp, weet je. Dus leren dat, omdat ik merk dat onze maatschappij nou, we vergeten dat soort van dingen en dan dat blokkeert ons in ons leven zonder dat wij het weten. In de tweede week, de mental conflicten dat je hebt, zoiets als je hebt gewoon verschillende, je bent in de waard, zeg maar zo. Dat komt tot een eind, oké? Voor de mensen dat is de laatste tijd in de waarde en je hebt geen duidelijkheid over bepaalde dingen en zo, is zoiets als je begeleiders komt binnen en die gaat je helpen in de tweede week, oké? En als je laat het naar je te komen, je gaat even vergeven zoeken. Je gaat echt vergeven zoeken. Je gaat echt vergeven zoeken. En de vergeven dat je gaat even zoeken. Je gaat mensen vergeven voor wat ze hebben tegen jou gedaan. En dat is zeer positief. Je moet gewoon vergeven even geven aan mensen. Omdat echt waar. Deze zijn de simpleste vorm. Om even om te gaan met mensen. En we vergeten het. We moeten mensen gewoon vergeven. Laat het los, weet je. Mensen creëren karma en creëren karmatic situatie voor zichzelf. Maar als u kan de mensen vergeven voor wat ze hebben gedaan, dan je laat het even los. En als je vergeven, dan krijg je de energy vibration van de as van cups. En de as van cups is voor heel veel mensen nieuwe liefde komt in je leven. Nieuwe omstandigheden, nieuwe door, nieuwe kans komt in. En dat brengt liefde van andere mensen. Dus als je vergeeft de mensen, dat heb je iets slechts gedaan bij jou. En je vergeeft de mensen, dan gaat je even zien een betere verandering dat in je leven. Je leven wordt veranderd doordat de cosmic universe zie en hoor je problemen en help je hier uit te lossen. Maar ze bracht je ook goede mensen in je leven. Goede echte liefde in je leven te krijgen, oké? Dus voor de mensen die zijn door een moeilijke relatie uitgekomen, dat soort van ding, vergeven je partner, whoever dat is, vergeven de mensen die hebben je bepaalde dingen gedaan bij jou, vergeef ze, laat het los. En als je vergeeft de mensen en laat het los, je gaat zien een betere verandering in uw leven, oké? De derde week is je zeer positieve week. Omdat de derde week is materialistic in je materialistic world, je materialistic energies vibrate at high energy vibration. Dus geld komt naar heel veel van jullie in de derde week. De derde week is een zeer positieve week als jullie zijn op zoek naar werken, verandering, als jullie zijn je hebt werk en dat soort van ding. Je gaat even zien een promotie komen op voor meestal van jullie promotie. Zeer positief. De promotie dat komt op zeer, zeer positief. Dus je gaat zien echt een verandering in je materialistic aspect. In een verstijgen van je salaris. Verstijgen van je salaris is heel goed. Verstijgen van iets unexpected. Geld komt naar je unexpected. Onverwachte geld komt naar je, dat soort van ding. Dus dit is een zeer positieve week, de derde week. The other energies that we have is miracle. En sommige mensen geloven niet in miracle, maar de miracle komt in. Leren, vragen, als je zit in een situatie, als je vraagt om het te genezen en je vraagt voor een miracle, het komt altijd in. Altijd, mensen. Geloof me best. Misschien komt het niet op de manier dat je wil het, maar het komt best wel. Laatste en final card
heb je de 6 van staven. De 6 van staven is een van de beste kaarten in de stavendek. Want het heeft mee te maken met een huge victory en succes. En goede nieuws komt naar je toe. En de goede nieuws is over geld. Je materialistic gifts. Cadeau dat je unexpected, onverwachte cadeau. Dat soort van dingen komen in je leven. En dit is best wel goed. Dus de derde week is de zeer en beste positieve week van de maand van juli voor jullie. Als we gaan even verder en we gaan even kijken. En de derde week, je ziet er soort van genezing komt in. Want de hele maand is een maand van genezing, de hart. De genezing van de hart, de genezing van vergeven, de genezing van leren dat je kan bepaalde dingen manifest in je leven. Van vragen de engels of je begeleiders om een miraculeuze oplossing naar een situatie. En dat zal best wel komen in de derde week, oké? Als we gaan naar de vierde en laatste week, het is een zeer positieve week. En ik moet even voor de mensen die proberen om zwanger te raken, het gaat je wel lukken. Je zit in een situatie dat je voelt je, God, weet je, dit is de groene heart chakra is even in unbalance. Je heart chakra is even in unbalance, omdat je voelt zoiets als dat je hebt alles, maar je wil iets. Je wil meer. Je wil meer. Oké? Dat betekent dat je heart chakra is unbalanced. Dus je heeft en je moet even gaan zoeken om een genezing voor whatever de situatie is dat je voelt je niet in je veld. En is iemand dat heeft alles, maar je wil meer. En als je bent iemand die je zit gewoon in deze situatie voor zo lang. Je weet niet wat je moet doen. Je weet niet hoe zit het. Je weet niet wat anders moet gebeuren. En dat soort van dingen. Maar zorg hiervoor in de tussentijd. Dat je blijft de beloof dat het gaat wel gebeuren. Oké? Geloof daarin. Omdat het gaat je best wel lukken. Als je hebt iets in je gedachten en je wil dat het gaat wel gebeuren. Misschien gaat het niet op een snelle manier voor jou, maar het gaat wel gebeuren. Oké? Het gaat je best wel lukken. Voor de mensen die proberen zwanger te raken, je gaat het best wel horen in deze maand dat je bent zwanger geraakt. Voor de mannen, je gaat echt horen dat je vrouw is zwanger. Voor de vrouwen, weet je, dus als je je wil echt een kind krijgen en dat soort van ding, het gaat je best wel lukken, oké? Dus het is een zeer positieve energie voor jullie en het gaat over niet alleen je materialistic world, maar het gaat over mensen die wil echt kinderen krijgen in deze maand. Het is een zeer positieve maand, oké? Dus geld en money en kinderen is zeer positief. Whatever situatie het is dat je zit mee te werken met in een organisatie in de 4 weken, geloof dat er komt een solution, een resolution naar de situatie en daar komt een eind naar dat situatie. Oké? Daar komt echt een resolution en de eind naar whatever situatie dat speelt in een organisatie voor jullie. Oké? Dit is zeer positief omdat soms je zit gewoon in een bepaalde situatie en je gaat even zien dat door de energy vibration dat je wil gewoon een solution opzoeken. Je hebt de energie van gratitude, je hebt de energie van vergeven, dankbaarheid, vergeven en miracles. En dan heb je beloof, faith, geloof en faith. Beloof in jezelf, geloof in jezelf. En je gaat even zien, geloof in de universe. Van wekens dat als je gelooft in de universe, je gaat even zien een zeer positieve situatie komt echt op je pad. Oké? In de sens van de geliefde. In de sens van de geliefde, de tweede en derde week. Oké. In de tweede week is de meer positieve week voor de liefde. Echt liefde, sterke liefde komt naar je toe. Het is een zeer positieve time in je leven. Als je bent op zoek naar je tweelingziel of je tweelingziel of je zielverwante, die komt wel in de tweede week. Dus voor liefde, als je bent alleen
en je zoekt liefde in je leven, de tweede week gaat het best wel voor je lukken. Als we bekijken de derde week, het is een week waar je bent beschermd door whatever situatie voor de mensen die gaat scheiden, voor de mensen die lopen in een scheiding en dat soort dingen. Dat gaat even oplossen. Een balance van jullie allebei komt binnen. Liefde is de sterkte. Sterkte is in de tweede week. Dat is wanneer de liefde is zeer positief en zeer positief. Als we bekijken de derde week, het is meer of een zakelijke, je connect met de juiste mensen. En je gaat even voelen een connectie in de liefde met de mensen around jou. Dus in een organisatie, in een groep of dat soort van ding. Dat voel je de liefde. Voor mensen die is op zoek naar de liefde, het is best wel te vinden in de maand van juli. Het wordt een zeer positieve. Positive energies voor de vrouwen en ook voor de mannen, maar meer voor de vrouwen. Als je bent op zoek naar echte liefde, dat komt best wel binnen. Oké, dus liefde is zeer positief voor jullie in deze maand. Okay, that was it for work. Is positive endeavor, maar deze maand is niet echt over work. Het is meer over je probeer jezelf in balance om te brengen. En zo gaat even verder. We gaan naar de zodiac energies om te zien welke sterbeeld have an energy vibration op u. Dus de solar is de zon. Voor de zonmensen, dat is de mensen die is geboren vanaf 6 a.m. tot en met 6 uur 's avonds. Je gaat even zien, dus als je bent geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds, tussen die tijd, ben je solar mensen. En jullie solar mensen hebben mee te maken met de weeskalmensen. En de weeskalmensen brak die energy vibration van rechtvaar, balance. Dus als jullie hebben rechtszaak of dat soort van dingen, als jullie hebben conflict van mening, dat soort van dingen, daar komt een balance hierin. Oké, daar komt echt een balans hierin. Er komt een zeer echt balans hierin. Dus dit is zeer positief. De weeskalmensen is gedrogen door liefde. Oké, dus de weeskalmensen is echt gedrogen door liefde. Dus in relatie, als je bent op zoek naar een relatie. Heel veel mensen komen tegen de weeskalmensen. En heel veel relatie wordt gebouwd met deze mensen. Dus intimacy. De weeskalmensen brak balance. Van conflict en balance, van whatever dat is in balance in je leven, maar ze brengen ook liefde in je leven en dit is zeer positief. De energy vibration van Uranus heb je mee te maken met de watermensen. Dus jullie hebben een situatie, jullie zonmensen, solarmensen, hebben een situatie met de luchtmensen. Dus je hebt mee te maken met de die watermensen, omdat Uranus hebben en werkt met die energy vibration van de watermensen. Dus heel veel van jullie gaat connect met de watermensen en hebben wat mee te maken met watermensen. Oké, en dit is een genezing. Oké, dit is echt een genezing voor jullie. Dus dit is zeer positief. Als je bekijkt dus, je werkt gewoon met de luchtmensen. Luchtmensen brengt transformatie in je leven. Dus dit is zeer positief. En je gaat even verder voor de lunamensen. De lunamensen. En de lunamensen zijn de mensen die is geboren tussen 6 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. Dus als je bent geboren 's nachts. Je bent een lunar persoon, oké? Dus je intuïtie, je hebt een high intuïtie. Je gaat even werken met de Sagittarians. De boodschattenmensen. Dus je gaat even werken met de boodschattenmensen. En de boodschattenmensen brengen je geluk in je leven. Dus als je gaat connecten met de boodschappenmensen, je gaat even zien dat je world wordt veranderd. En je krijgt gewoon geluk, instant geluk in je leven.
onverwachte geluk in je leven. Dus dit is goed voor zakelijke mensen. Als je werkt met de boodschappenmensen, deze zijn goede mensen, want die is gedoren door de planeet van Jupiter. En Jupiter brengt gewoon een zeer positive energy in je leven. En breng een positive endeavor naar situatie en breng je geluk. Oké? Wat was zo leuk met deze maand, je werkt ook met Uranus. En Uranus, dit is de goddess, de Greek god Uranus. En hij werkt, niet Uranus, Saturnus. En hij werkt met de Capricorns, de Steenbokmensen. Hij werkt met de Steenbokmensen. En dit is zeer, zeer positief. Want jullie zijn een aarde-element en dit is ook een aarde-element. En samen gaat jullie even balancen naar bepaalde situatie, aspect, relatie en dat soort of ding. Dus sommige stiermensen gaat even zien dat je gaat connecten met de Steenbokmensen. En dit is best wel leuk, omdat is de lunar energies en de Steenbokmensen zijn zwaar psychic mensen. Die weet dingen, die voelt dingen, die weet. En die zijn altijd meer spiritual, zonder dat je het weet. En als deze mensen komen in je leven, je gaat even zien dramatisch verandering. Dus je heeft die boodschappenmensen, dat is geluk. En de Steenbokmensen, dat komen in je leven. Dus dit is zeer, zeer positief. Dus whatever, heel veel van jullie carrière, in de careerfield gaat de Steenbokmensen helpen je met de verandering van je carrière. Oké, en de boodschappenmensen gaat je echt helpen met geluk in je leven om te brengen. Want de Saturnus, this goddess, hij governs Saturn. En dus de Steenbokmensen ga je best wel helpen in je leven. En dat is zeer, zeer positief, dames en heren. Het is zeer, zeer positief. Oké, en de laatste kaart wat ik heb voor jullie, het is loslaten. Loslaten. Dus je moet echt loslaten, whatever de situatie is. Loslaten, oké? Loslaten. Laat het los. Draag niks voor lang. Als je zit in een situatie, draag het niet voor lang. Loslaten. Als je even kijkt, probeer deze teken te doen, omdat dat gaat je echt rust, innerlijke rust geven. En dat gaat je helpen om bepaalde situaties los te laten. En je krijgt support. Dus echt, het werkt. Moet het wel zeggen dat het werkt. Als je hebt lage bloeddruk, moet je deze oefening niet doen. Als je hebt lage bloeddruk, doet deze oefening niet. Maar wat kan ik adviseren aan jullie is dat ga eens even naar je sun, moon en rising sign. Even gaan bekijken. Weet wanneer je bent geboren. Als je bent overdag of 's nachts geboren. Als je bent overdag geboren, dan je bent een zon sign. Als je bent 's nachts geboren, ben je een lunar sign. Dat is de moon. Oké? Dus de maan. Dus de maan sign. Dus ga eens even kijken naar die planeet dat was in je birth chart. Dat is je sun, moon en rising sign. Luister naar allebei video's en dat gaat je best wel helpen. Oké? En ik ga het zeggen namaste. Deel deze video's. En hou vast aan weten je leven en dat soort dingen. En dan ga je even zien een verandering. En ik ga zeggen namaste tot de volgende maand.